dat jullie weer kijken bij deze nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag gaan wij eventjes wat lifehacks en wat geheime plekken laten zien in Brookhaven. En even kijken, kan ik de tijd veranderen? Wat kan ik allemaal in mijn eigen server? Wat ik dus heb gedaan is heel dom. Ik kan de tijd niet veranderen. Dat is best goed. Ik bedoel, ja, je weet wel. In ieder geval een voordeel, er is niemand. Dus ik kan jullie ook geheime plek laten zien. Nou, we gaan even gelijk naar eentje. Dat weet ik toevallig. Ik had eigenlijk deze moeten kopen. Maar ja. Ik had even Robux gedaan. Oh, oké. Hier zo zit er eentje. Zoals je ziet, ik weet er niet alles. Maar we gaan weer eruit. Dus hier zo zit hem bij de tankstation. Dan kan je daarin. De volgende. Dan moeten wij eventjes even nadenken. Ja, ik weet het al. Dan moeten wij even naar het politiebureau. En dan, als ik even kan. Oh, wacht even, dan moet ik wat dieper. Ik weet zeker. Oh. Want ik weet zeker, wat is dat? Oh mijn god. Dit is vet. Oké, laten wij eerst eventjes wat doen. Dit is vet. 12 uur. We kunnen 12 uur 's middags maken. Raining. Oh nee, dat wil ik niet. Dat wil ik niet. Ik wil het gewoon lekker weer houden. Sky green. Oh mijn god. Je kan echt van alles. Hoor ik hier nou muziek? Even kijken. Ik kan opeens geen muziek. Oh, het staat wel gewoon. Cloudy. Dat is zonde van de lucht. Dat is gewoon zonde van de lucht. Orange. Oh mijn god. Oké. De tijd is 3 keer slower. Nou. Ik kan hem gewoon op stop zetten. Stop. Oh mijn god. Dat is flipping vet. Ik snap het niet. Wel eigenlijk. Ik ga jullie een tip laten zien hoe jullie heel veilig de bank kunnen overvallen. Nou, jullie zien hier een kluis. Ik weet niet zeker of dit gaat lukken, maar het is me maar 1 keer wel gelukt. Als het niet lukt, dan maar. Je moet hier even een bed neerzetten. En zoals je ziet kan je dan al bij de kluis. Dus als je, ja, jullie weten al wat ik ga doen. Ik ga hier zo dicht mogelijk een dinges neerzetten. Oh, kijk. Oh mijn god, ik ben opeens hier. Oh, dit is het beste. Nou, ik weet al gelijk een verstopplek. Nee, dat was niet de bedoeling. Dat was dus echt niet de bedoeling. Nou, oké. Even resetten, dat kan altijd in mijn server. Ja, het is wel grappig dit allemaal. Oké, ik heb dus nog steeds. Het is de Robux waard wat ik heb gedaan. Waar was ik nou ook weer? Oh, ja, bij de bank. Bij de bank. Oh, wat is roar? Oh. Ik ga jullie nog één geheime plek laten zien. Dat weet ik toevallig. Dan moet ik eventjes kijken. Ja, dit zijn bekende plekken. Hele bekende plekken. Maar voor sommigen weten jullie het nog niet. Hier, kijk. Kan je gewoon zo naar de ruimte waar je crimineel bent, zeg maar. Ik zit vast. Moet ik nog een keer resetten. Nou, dat is best dom. Oh, mijn dinges, die valt ook echt uit elkaar. Zo. Ik hoor ook legit echt helemaal niks. Jullie wel? Oh. Muziekje aan? Jawel, muziek juist aan. Pam. Voor content en... Oh mijn god, ik ga mezelf niet bannen.
Nee, dat weet ik. Oh. Mijn god. En dan ook nog... Oh. Jongens. Dat is eng. Dat is echt eng. En dan kom je daar als killer aan. Natuurlijk, dat is wat je doet. Penthouse. Oh ja, dat had ik ook kunnen kopen. Nou ja, volgende keer weer hè jongens. Nou, ik ga het allemaal weer een beetje wat anders maken. Het is eigenlijk officieel normal speed. Oké, ik maak het even dit. Oké, ik ga nog één dingetje doen en dan ga ik waarschijnlijk eten. Dus ja. Darkness off. Ik ga jullie een klein iets laten zien voor dinges. Dan kunnen jullie eventjes wat zien. Kijk, dan moet ik daar even in. Even snel. Kijk. Zie je, het is gewoon een simulation. Nou oké, jongens, dit was de video weer. Abonneer zeker op mijn kanaal. Like deze video voor meer. En dan zeg ik doei.